efficiënt hoor. Nou, het is wel een hele toezobeurt. Druk. Al die boeren en handelaren ja, en zo. Allemaal van die biologische toestanden. Nou ja, biologisch. Ik ben ook wel een stuk bewuster. Niet alleen door deze beurs, maar sowieso in het leven. Maar ook door je leeftijd ben je bewuster geworden? Ja, de dokter die zei tegen Bar, want Bar is nou bijna 60. Ja, niet meer zoveel vet. Nee. Dus ik heb nu af en toe van die worsties die niet worsties zijn. Wij leggen dat op de elektrische barbecue. Van die vegetarische knakworstjes. En hij heeft het niet door, hè? Hij heeft het helemaal niet door. En dat is me goed ook. Hij proeft het verschil bij helemaal niet. Nee. Kijk, dus het is alleen maar goed. Jij hebt toch die groene schoonmaakmiddelen? Ja. Dit is heerlijk schoonmaken. Groene zeep, soda en azijn. Meer heb je niet nodig? Nee. Maar mijn moeder deed dat er ook mee. Mijn oma ook. Ja. Goeiedag. Moet u op plas? Moet u een poep of op plas? Kom u maar even mee hoor. We waren het net hebben over vroeger aan het kletsen. Dit is wel een heel mooi liedje van vroeger. Ja. Zullen we even zingen? Houdt u het nog even? Even ophouden nog. Zachtjes stikt de regen op mijn zolderraam. Het ritme van de eenzaamheid. La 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 la. Die regen zegt me waren zo gelukkig samen. Maar nu is dat verleden tijd. Ja, waarom dat? Nou, die regen, dat is allemaal zuur nou. En een aanslag dat het geeft op het balkon. Zij had dus allemaal nieuwe balkonplantjes. En nou ja, door die zure regen zijn ze allemaal dood. Het is en een witte tafel. Helemaal groen. Ja, onder de aard. Ja. Ja. Met de vlam in de pijp scheur ik door de brennerpas. Met mijn 30 tonnen diesel ver van huis maar in mijn zak. Ik ken ook niet meer. Je kent dus ook niet meer met een diesel rijden. Nee. En hier op die beurs, ik ben dus benieuwd wie er allemaal is zo'n dikke diesel is voorkomen rijden. Je bent niet hip, je bent niet vlot. Jouw fiets is altijd kapot. Je bent niet rijk, je bent niet knap. Je drinkt geen bier, maar tomatensap. Je hebt een baan. Ja, het is wel zo hoor, want Sharone die denkt dan aan zo'n sixpack. Ja. Sharone is mijn dochter. Maar dat hoeft niet meer. Nee, dat hoeft dit niet is meer. Een milieubewuste jonge man die als goed zijn, in het leven staat. Als zijn fiets stuk is, gaat hij gewoon lopen of hij repareert zijn fiets. Hij drinkt geen bier, drinkt tomatensap en zo'n vegetarisch worst, die gaat er ook in. Hij heeft geen motor, dat hoeft allemaal niet. Hij heeft kringloopkleding. Dat moet nou wel heel nodig, hey, kom u maar. Kom maar hoor. Daar zingen we een beetje een opwekkend liedje. Gaat u maar, fijne plas. Fijne plas. Als de lente komt, dan stuur ik jou Tilburg uit Amsterdam. Als de lente komt, pluk ik voor jou tulpen uit Amsterdam. Als ik wederkom, dan breng ik jou Tilburg uit Amsterdam. Duizend gele, duizend rode. Nog even over die tulpen uit Amsterdam. Ja, wij doen liever geen rozen uit Kenia. Maar tulpen uit Amsterdam. Ja, want rozen uit Kenia moeten ingevlogen worden. Er zit pesticiden op. Dat is ook heel slecht voor de arbeidsomstandigheden daar, voor de mensen daar. Dus we houden graag dicht bij huis. Dicht bij huis. Nou, oké. Fijne beurs nog. Ja, fijne beurs. Dag. Tot ziens.